Dat is een hobby die is in een jongetje 18 jaar, die ik wat in de honger aan. Ik ben toen voorzitter van de middenstandvereniging in de Westrijn, van de Westrijn Keerpleur. En toen waren we eigenlijk bezig met het millennium, 2000. Nou, die ging ik weer in de holle, wat in een etalage, dat waren mijn oude foto's. Nou, dan kreeg ik dus aardig wat foto's binnen. En als ik daar zo'n werk weer mensen in de winkel hier, dan vreeg ik naar foto's. En dan kreeg ik foto's. Maar ja, foto's, die zijn altijd net heel mooi. Dus die werden beschadigen. En toen werd mijn eigenlijk mijn hobby eigenlijk de foto's wat bewerken. Want dan ben je die in de bossen in en daar zitten kreukjes in en wat beschadigingen in. Door de oudheid best al net mooi meer. En dan weer echt mijn uitdaging, meisjes ze mooi. Ik kreeg dus toen verzoeken, ik die foto's inletten op bij verenigings, voor kerken, maar ook in Bruggelenkamp. En die vregen me toen, Jan, kist ik foto's leveren? We willen in de gang weer de keuken langs een stuk wat zien foto's aan. Nou, ik zei best. Dus die maak ik en nou ja, ik zei daar best een schoof mee bezig, maar dat vonden ze zo mooi. En elke die er weer vonden het mooi van kist ik nog 50 erbij leveren voor het hele huis. Nou, dat is voor die mensen zo mooi, want dat jouwt een stukje herkenning. Je sjoggen er zo weer rond van wat we vroeger deden en waar we wien. En dat jouwt die mensen zoveel blijdschap en vreugde. Daar doe je daar wel voor. Nou ja, dat hier kleer en dan 2 jaar in, toen kwam Henk van ja, was toen in Van Wouden. Ik wil verzwarken in Talmahoes. Ja, ik moet zeggen, je krijgt in Van Wouden, ik kom weer door de strain. En daar hak ik niks van. Nou ja, die kende, zei ze, lukt die dat ik wel. Nou, best. Dus ik op zoek naar foto's. Maar ja, dan mag je dus bronnen omboren in Verwoorden. Maar een echte verzamelaar is altijd moeilijk om foto's los te krijgen. Die koesteren hun eigen verzameling. Ik ben graag hier en ik ben graag dealen. Nou, dat show ik wel op Facebook, zet ik foto's en op je website. Maar er ben wel die wil dat net. En zo kwam ik bij en zei, ja jong, doe daar maar heen. Die had ik wel wat. Nou, zo kwam ik bij Ulke de Vries. Die is jammer genoeg verleden hier overleden. En die had dus een boekje uitjong van oud Van Wouden, oud Van Westerwol. En ik kreeg de albums bij met prachtige mooie foto's van Van Wouden, Van Westerwol. Dus ik ben al red. Toen kwam Talmahoeve, had toen ik foto's. Ja, maar ik zei, ik doe al voor Talmahoes. Ja, zei mijn Henke vindt dat goed, dat ken wel. Nou, daar had ik dus verschillende hingen. Zelfs een doek van 12,5 meter. Van de Freya, echt heel mooi. Nou, toen kwam dus Talmahoes uit. En die vregen op laatst echt van, we hebben nu ook een oordelings. De borg, de stens, het huis en al die dingen. Ik kan sterk foto's bij leveren. En die maar grutter. Nou, ik zeg, best. Nou steeds al die kleren. Een 40, 50 stuks. Maar ik kan ze net leveren. Want ik ben net in het huis. Dus je staat hier. Nee, je staat net in het paard. Want het is altijd genoegen om eruit te zien. Maar foto's, ja, het is een passie. En vooral het bijwerken, ik vind dat prachtig.